to the bit of the bad word, bit of the bad word, bit of the bad word flow. Tip of the stylus whirs back and forth, side to side in the groove. We zijn backstage op Rookwerter. Ja, verre. Er is nog niks te zien momenteel. Verder is...
Dat wobbelt serieus, hè? Nee! Nee, ik rijd niet met iemand anders en dingen. Echt, net voor die reden van er juist. Ik wil niks kapot doen. Ik zou zo graag iets elektrisch voor haar willen kopen, hè. Want dat maakt lawaai. Je kunt er niet met een berg op, je kunt er niet met een bos in. Jawel, dat kan wel, maar dat maakt zo'n lawaai. Ja, dat is het inderdaad. En dan trekt de aandacht, hè. The end of the world is upon us. En ik ga via dat goot gaan. Wow, dat is wel cool. Oké, kijk goed. Sneller! Sponsored by whisky. Sneller!